Ook nu de theaters alleen in de avond open zijn, wordt hier overdag van alles gedaan in Theater Heerlen. Wij van PLTV gaan vandaag even een kijkje nemen, want Lieke Benders is hier met een paar mensen bezig om een voorstelling te creëren de afgelopen dagen. We gaan even een kijkje nemen. Jezus, speelhuis gaat af. Dit mag even duren, ja. Ja. Ja, we zijn hier nu aan het repeteren. Op basis van een idee waar Lotte en Tom mee aankwamen. Om een voorstelling te maken die ook die eigenlijk overal gespeeld kan worden. Die we in de kofferbak van de auto kunnen doen en dan zo hoppakee de horizon tegemoet kunnen rijden en overal kunnen spelen zonder dat we iets nodig hebben. Ja, voor 1 man, voor 100 man publiek, voor volle zalen als dat weer mag. Maar in ieder geval iets wat we echt in deze tijd ook kunnen maken en kunnen spelen. En Lotte had in PLT ook, de voorstelling gezien, Heb je mijn zusje gezien? Die hadden we ook gemaakt hier. Dus ik dacht gelijk, ze vroegen van, nou wil jij meehelpen met dit maken? En toen dacht ik van, misschien is het ook leuker dat we dan ook in PLT terecht kunnen. Super, omdat enerzijds heel erg treurig dat nu de theaters 's avonds niet open zijn. Maar voor ons wel weer een geluk dat we hier mogen repeteren. Ongelooflijke luxe dat we hier terecht Ja, komen. in de zaal zelfs. Ja. Nou ja, wanneer krijg je die kans, zeg maar. Ja, Voor een voorstelling die niet voor de zaal bedoeld is. ja precies. Maar ja, het leuke is juist dat alles kan. Dus dat je ook in deze tijd waarin je gewoon niet weet of je voor een volle zaal mag. Of dat je heel veel mensen bij elkaar mag brengen. Maar dat je het feitelijk bij iemand in de huiskamer zou moeten kunnen doen. Dat vonden we een heel fijn idee eigenlijk. En om het... we hadden... Eigenlijk viel voor ons zoveel stil in deze tijd, zoals voor iedereen. Dus concerten van hem gingen niet door, voorstellingen van mij gingen niet door. Jij had ook ruimte nu. En hier was letterlijk de ruimte. En toen dachten we kunnen niet spelen, maar we kunnen wel iets gaan maken wat we dan later weer kunnen spelen. Eigenlijk ongeacht de omstandigheden. Ja. Zo is het ontstaan. En we zitten nu op dag 6 en het wordt een muziektheatervoorstelling eigenlijk. Voor de allerkleinste en alles daarboven. Dus voor een jaar of 2,5 denk ik. Ja, Zoiets. 2,5 plus tot 200 plus. En jullie kunnen eigenlijk gewoon beginnen zodra het mag. Ja, we hebben nog wel even wat Moeten we tijd even nodig. Ja, dag 6 hè, normaal Ja. duurt het 6 weken. Zo. Ja, dat moet je ook niet vergeten. Dat wordt gewoon in de sneltreinvaart hier gecreëerd. Ja. Ja, Ja. dit was een behoorlijk snelkookpan. Ja. Dus we zouden graag nog wat tijd willen hebben om het aan te scherpen. Maar als het er is, en ik hoop in het voorjaar misschien, Ja, het kan Dan, buiten, spelen. kan op een festival, kan dan kunnen we los. Ik ben blij dat jullie ons theater hier een beetje levend houden nu in deze tijd. Dus, Nou, dat doen we met Fijn veel dat we liefde kunnen en doen. plezier. Nou ja, ik merk ook, dan bij PLT zie je ook heel veel van welkom. Maar het is niet alleen welkom voor het publiek, maar ook welkom voor de artiesten. Dat merk je wel. Dus Dat voel je, we, ja. dat we hier mogen repeteren en hoe ook iedereen in huis zeg maar ons welkom heet. Dat is echt heel erg prettig. En heb je zeker in deze tijd, in die coronatijd, ook met elkaar nodig. Ook professionele mensen onder elkaar. Dat je nog elkaar ziet en het vuur levend houdt, zeg maar, van theater. Ja, en het is echt een warm bad hier. Het is echt bijzonder. en jullie gaan vanmiddag een doorloop spelen? Ja, Zonder Zijn jullie daar klaar voor na 6 dagen? ja, moet wel. Ja, zeker, tuurlijk. Ja. Nee, daar gaan we gewoon iets van maken. Trots hoe ver we al zijn, toch? Op Zeker. dag zes. Ja, absoluut. Ja. Nou, geniet ervan. Dank je Gaan we wel. doen. Dankjewel.